Film by the Sea wil zijn internationale allure terug om aantrekkelijker te worden voor filmmaatschappijen. Ik merk dat het lastig is. Het is minder makkelijk om exclusieve films te krijgen voor een festival in Vlissingen dan voor een festival in een Randstad. En verder in het nieuws vandaag. Levering van schoolboeken verder vertraagd. En lullig gebouw blijft de gemoederen bezighouden. Goedenavond. Het staat weer op punt van beginnen. Film by the Sea. Het is de derde editie onder de hoede van festivaldirecteur Jan Doense. Maar de eerste editie waar hij echt zijn eigen stempel op kan drukken. En we gaan naar Anke Tannihattu in het epicentrum van het festival in Vlissingen. Anke, hoe ziet dat eigen stempel er precies uit? Nou ja, vroeger zeiden wij altijd, de eerste klap is een daalderwaard. Dat begint dus al met de openingsfilm. Dat is geen veilige mainstream film voor het hooggeëerde première publiek. Maar het is gewoon een hele brutale, controversiële film. Eigenlijk wil ik gewoon met de openingsfilm een soort statement maken van... misschien verwacht je dit niet, maar dit is wel waarvoor wij staan. Voilà. 6 maanden. Hvorfor sparker den ikke da? Er syk? Nee, den er ikke syk. Om er echt weer een groot internationaal filmfestival van te maken. Det er bare en fucking jævla sneak in. Ja, Anke, nu is een openingsfilm één ding, maar zijn er verder nog ideeën, ambities of stempels die ergens op gedrukt moeten worden? Nou ja, het gaat dus om die internationale allure. Kijk, als je naar de vlaggen kijkt die hier buiten wapperen, die hangen overal in Vlissingen, daar staat het wel op. International Film by the Sea. En er komen ook wel films uit alle windstreken hier naartoe. Maar ja, als je een grote, belangrijke film wilt, dan weten de grote maatschappijen Vlissingen vaak niet te vinden. Want Vlissingen is geen Amsterdam, dus de Randstad rules, nog steeds. Maar ja, dan denk ik, Cannes is nu een vermaard filmfestival. En dat was 75 jaar geleden ook maar een heel klein vissersdorpje. International Filmfestival, dat betekent meer dan dat er internationale films draaien, zal ik maar zeggen, en internationale gasten komen. Dat heeft ook iets te maken met een bepaald prestige wat je ontleent aan je competities, aan je premièrefilms. Nou, daar is nog wel een slag te slaan. En dit jaar heb ik een klein stapje gezet, maar ik merk dat het lastig is. Want Vlissingen is dan toch weer niet Amsterdam. En daar zit wel een spanningsveld. Het is minder makkelijk om exclusieve films te krijgen voor een festival in Vlissingen dan voor een festival in een Randstad. Maar we moeten daar gewoon aan werken. Dat sales agents en producenten en distributeurs zeggen, wij moeten gewoon naar Vlissingen. Is daar een formule voor? Hoe doe je dat? Het zijn baby steps, zal ik maar zeggen. Je moet beginnen met te laten zien dat dit een festival is waar het goed toeven is. Ik bedoel maar, Cannes aan de Noordzee, waar zorgvuldig en kwalitatief hoogstaand wordt geprogrammeerd. Dat moet je langzaam opbouwen. En ik weet, er zijn andere tijden geweest, maar het is ook minder gegaan de afgelopen jaren. Het festival is best in zwaar weer geweest, waardoor er veel minder mogelijk is nu dan in het roemruchte verleden. Nou, ik wil dat toch proberen weer een beetje op de rit te krijgen. Ja, nog even tot slot, Anke, dat streven naar internationale allure. Doense refereerde er al even aan, maar dat heeft het festival in het verleden bijna de kop gekost. Hoe gaan ze dat dit keer voorkomen? Ja, door toch goede kwaliteit te leveren. En dan moet het allemaal weer toch wat minder. En internationale thema's moeten blijven komen. En niet te vergeten, je moet echt die subsidiegevers en die fondsen blijven overtuigen dat dit een heel fijn festival aan zee is. Nou Anke, we gaan het meemaken. Dank je wel. Het duurt nog wel een paar weken voordat Zeeuwse scholieren al hun schoolboeken hebben. Want door papierschaarste bij uitgevers konden niet alle boeken worden gedrukt en geleverd. De vertraging komt bovenop de leveringsproblemen van vorige week. Toen zaten duizenden scholieren zonder boeken door een personeelstekort bij boekenleverancier Van Dijk. Dit alles bij elkaar maakt de woede bij scholen alleen maar groter. Want dit is ook niet iets waarvan je zegt, god, dat is nou voor het eerst sinds jaren dat er een keer iets niet in orde is. Het gevoel van ongenoegen, frustratie en onmacht. Ik denk dat onmacht eigenlijk het sterkste is. Hoeveel leerlingen nu nog zonder boeken zitten is niet duidelijk en krijgt de school ook niet te horen van de boekenleverancier. Van der Knaap wil daarom snel duidelijkheid. En ik weet echt niet of dat 10 boeken zijn van 10 leerlingen
of dat ik dan op honderden boeken moet rekenen. Op dit moment zit ik ook daarop te wachten. Van Dijk, lever mij nou de informatie. Welke boeken lever je wel, welke lever je niet en welke je niet levert. In welke week of welke dag lever je dat dan wel. Die informatie wil ik wel heel snel hebben. Totdat alle boeken er zijn, moeten leerlingen het doen met kopietjes en digitale versies van de gemiste boeken. In Europees verband geldt dat de toenemende geopolitieke onzekerheid en de coronacrisis. Het belang van samenwerking en een eendrachtig optreden naar buiten toe. Alleen maar vergroten, punt. Onbegrijpelijke zin. Dat is gewoon allemaal hele lastige taal. eenvoudig woorden en niet van die hele lange zinnen. De taal die in de troonrede wordt gebruikt is te onduidelijk. Een communicatiebureau uit Middelburg heeft 10 zinnen uit de troonrede van vorig jaar voorgelegd aan het Nederlandse publiek. En uiteindelijk kwam eruit dat ze gemiddeld een 4 konden. Dus 4 van de 10 zinnen snappen ze. Alleen als je universiteit hebt gedaan, dan hou je een 5,7. Heb je VMBO-MAVO gedaan, dan snap je 2 van de 10 zinnen maar. Eigenlijk moeten ze overtuigd worden van de boodschap. En dat is wat moet gebeuren. En dan moet je de taal eerst duidelijk maken. Want anders kan je mensen niet, als ze het niet snappen, dan kan je ze niet overtuigen. De grootste levende animatie ter wereld werd vanmorgen opgenomen in Zierikzee. Bijna 2000 kinderen kwamen bij elkaar voor de actie Act as One om aandacht te vragen voor de klimaatcrisis. Door een oortje kon je dus alles horen wat je moest doen. Of je iets moest openslaan of dicht moest slaan. Ja, dat is best makkelijk. Ja, de klimaat gaat natuurlijk veranderen. Dus het is wel belangrijk dat we daar echt iets aan gaan veranderen. En dat bereiken is precies het doel van deze actie. In november moet de video de wereldleiders wakker schudden bij de klimaattop in Glasgow. We moeten met z'n allen als een blok acteren. En daarom hebben we ook gezegd, act as one. En voor wie nu al benieuwd is naar het eindresultaat, vanavond is de animatie te zien op de site van de organisatie. De rugbiers van Oemoemoenoe beginnen dit weekend aan het nieuwe seizoen in de ereklasse. En ze kunnen een bijzondere, ambitieuze speler opstellen, Sjors Riddersma. Als jonge judoka behaalde hij al eens de top en wil datzelfde nu bereiken in de rugby. Ik weet nog wel mijn eerste wedstrijd. Dat was een oefenwedstrijd en toen deed ik het denk ik net een maandje of zo. Nou, toen was echt, ik denk, wat gebeurt hier in Vreugde? Ik wist niet wat ik moest doen, ik zag geen lijnen, niks niet. Nog regelmatig voelt Sjors Riddersma zich de rookie tussen zijn teamgenoten bij Oemoemoenoe. Als talentvolle judoka trainde hij jarenlang op topsportcentrum Papendal. Maar dat ene doel, het halen van de Olympische Spelen, lukte net niet. En dus zegt de Riddersma een topsportcarrière in het judo vaarwel. En sinds een jaar stort hij zich op zijn nieuwe sportieve liefde, rugby. Het is natuurlijk echt een teamsport. Dat vind ik ook echt heel tof. Het is heel wat anders dan het judo. Je merkt gewoon dat er een hele andere sfeer is. Bij judo is het natuurlijk allemaal individueel en het komt allemaal op jou aan. En hier heb je gewoon echt een team waar je doet het samen. Ik leer hartstikke veel van deze jongens. Ik doe het nu bijna een jaartje en iedereen wijst nog elke keer op de dingen die ik beter kan doen. En het is gewoon echt een toffe sport. Hoewel hij nauwelijks ervaring heeft, houdt Riddersma zich vanaf dag 1 goed staande bij Oemoemoenoe. Trainer Ruwiti Montgomery is lovend over de kersverse rugbier. I call him my silverback gorilla. He's one of those guys. He holds himself really strong. When he gets the ball, everything he does is, like I said, you've seen his shape. He's just a strong fellow. En voor nu is mijn rol eigenlijk gewoon het ontvangen en het ingaan, meters maken, hits maken en het zwaardere beukwerk eigenlijk. We got knocked out a little bit in a tackle. I said, time to come off. He shook his head, just gave me the no, I'm fine and carried on. So that's the mentality he's got. Geen ippels en waza-aries meer voor Riddersma, maar tries en scrums. Toch heeft hij tijdens het rugbyen wel degelijk wat aan zijn verleden als judoka. Met judo sta je natuurlijk heel stabiel. Je moet omgaan met wat een ander doet. Je voelt ook aan hoe de ander wil bewegen. Ik denk dat je daar in het rugby gewoon heel veel aan hebt. I don't think I see the judo in him, but I see the mentality. So he always wants to do the best, no matter what. When he's tired, you just got to say to him, come on mate, and he digs down deep, which is what he would do in judo, because it's only him. When it comes to the team, he's pushing hard. Oemoemoenoe begint zaterdag tegen Diok aan het nieuwe seizoen in de ereklasse. Riddersma is benieuwd hoe hij het ervan afbrengt op het hoogste rugbyniveau van Nederland. Voor mij is gewoon nog elke wedstrijd die ik doe, is gewoon stappen maken en leren en vooruit gaan. Dus ik heb er gewoon heel veel zin in. En dan gaan ze even kijken hoe ik dit jaar kan ontwikkelen.
Het begon bewolkt en benauwd, maar wel droog. Later volgden er lokaal een aantal flinke buien. En die buienkans blijft voorlopig nog wel even zo. Want morgen start zwaar bewolkt met later in de middag pas drogere perioden en enkele opklaringen. Maar zondag verloopt een stuk beter met meer zon en slechts nog een enkele bui. En dan tot slot nog even dit, want de vorm van het nieuwe studentencomplex in Middelburg blijft de gemoederen bezighouden. De 3 gebouwen vormen samen namelijk het woord lul. Het werd opgemerkt door de stadsdichter van Middelburg, Raymond van de Ven, die er nu ook maar een gedicht over heeft geschreven. Nee, ik had geen benul. Denkend aan Zeeland, dan zie ik een lul. En op straat zijn de reacties op het gebouw wisselend. Dat ze dit toch wel over het hoofd hebben gezien en ja, dat hoort niet. Het zou eigenlijk wel aangepast moeten worden, maar het is wel zonde, want ze zijn al best wel ver. Als u nou hier zou gaan wonen, zou u er dan nog in willen wonen? Nee, want je wordt er natuurlijk al die tijd aan herinnerd. Hè? Ja, er zal nog lang over nagepraat worden. Tot zover Zeeland Nu voor vandaag. Nog een fijne avond, een goed weekend en tot morgen.